Kom maar, Luc. Niet branden. Hey joh. Hey Christian. Woning met zonnepanelen. Zwarte wolken. Gaat er ook bediend, tweede verdieping. Ollie. Zwarte wolken hier. Ollie. Ollie. Zie je maar omhangen? AC 24 41 uitgerukt naar het Marsenkamp. Hebben wij het huisnummer en nog een keer de nadere informatie. Kom maar, Luc. Kom maar, Luc. Maak je uit, ik heb er een. Begrepen, wij zijn met een minuutje te plaatsen. Je krijgt van mij zo snel mogelijk informatie. Kanaal. Ja, dat is begrepen, dankjewel. Middelbrand gemaakt, hoogwerker is onderweg. Boven horen ze het knetteren. Bewoners zijn niet thuis. Hoge druk gereed maken. Hoge druk gereed maken. Waar zie je het? Nee, ik krijg geluk. Ja. Hoge druk gereed maken. Hier links. Voertuig er voorbij, zodat de hoogwerker erbij kan. Waar is het? Waar is het, Chris? Deze? Hier links, stop. Ja. Waar is het?
Draait hem even. Nou, kom het op. Qua, hup. Hier kijken. Gaskanaal is dicht. Oh hé. Maskeren. Stang pakken. Maskeren. Maskeren. Brand of zolder? Boven zolder, ja. Oké. Ik ben binnen geweest, maar ik ben niet te wezen. Oké. Dat was niet te wezen, zei ze. Hé, er is niemand thuis? Nee, ze zijn op vakantie, ze zitten in Frankrijk. Oké. Ja. Dankjewel. Omhangen? Ja. Kijk, ja, naar boven toe. Ja. Gas is afgesloten. Ja. Zet stroomdruk gelijk even af. Kijk of je openvormen ziet, stroomdruk af. Ja. Die kant in het dak, aan de andere kant in het dak komt er ook iets aan. Andere kant op. Ja. Pas op, hè! Ja? Alles, stop, alles is naar beneden. Alles is naar beneden, goed zo Tom? Ja. Rustig! Stil! Pak op! Open! Yes! Even die zwarte slang voeren! Kom op! Goed! Deze kant. Ja, hier ook. Hier brandt hij boven de jongens. Ja. Aan deze kant meeste druk dan. Ik heb middelbrand hebben ze gemaakt. Ja. Wat zei je? Ik ga even naar binnen. Ja. Als de tweede TS komt, wil ik even deze woning gecontroleerd hebben. Ja. Kom! Ja! Hier is hij in! Hè? Hier brandt het! Waar jij nou binnen bent? Daar al! Achter jou! Daar al! Kom! Ja! Ik ga het raam los doen! Ja? Gaan we ventileren, want je ziet niks! Dan kunnen we hier eens ventileren! Ja, ik ga je raam los doen! Kijk even voor de waterwinning. En leg hem anders even met lage druk, of tenminste waterwinning opbouwen. Hè? Deze uitslaan? Ja. Kom maar even, kom maar. Wat zei je?
Ik kan geen raam vinden, jongens. Wat voor de factuur hier? Er is nergens een raam te vinden, weet je? Ja, hier zijn de raam. Ga er maar aan. Doe even de factuur hier. Heel goed, ja. We moeten die kamer achter ons hebben. Ja, hier ben ik geweest. Heb je een raam? Ja, hier. Kijk eens. Recht voor me. Waar heb je raam, Luc? Hier. Hier. Waar? Hier. Oké. En nog overkant. Oh ja. Er zit een gaas voor. Ja, dat gaat eruit. En dan komt het open. Ja, we hebben een raam. Ja. Ik ga gereedschap halen, dan we even de plafond eruit kunnen tikken. Veel voeden? Ja, vertel. Hier is de brand geweest. Ja? Of nog? Is warmte? Nee, maar net. Hij komt helemaal vol rook. Oké. En net daar de rook in het gat. Ik ben een voorstander vanuit het plafond eruit. Ja, ik ga de hooligan even voor jullie pakken. Ja. Het plafond eruit rammen. Wat wil je doen? We zijn water in het opbouwen. Ja. Het hoofdwerk aan. Kun je zien wat hier gebrand is? Ja. Ja. Daar zit een raam, die kan niet open, zit een luik voor. Wat zit er voor een luik? Een luik. Kun je dat luik met de hand bedienen met zijn touw of? Ja, kijk, kom maar even. Ja, Olaf. Het is met mij. Het is met mij. Yo. Hey, Wesley. Ja. Hou maar, ik ga even de hooligan toe halen. Ja. Chris zei net, dat is de vraag of jullie even dit huis zouden controleren. Ja, ik had even contact met hem gehad. Oké, We gaan ja. even kijken. Ja? Kom maar eens. En ik kom toe. Hebben we nog vuur, jongens? Heb je nog hotspots gevonden? Ja, ik weet niet waar die branden. Ja, voor mij branden die daar al. Zit hier. Hoi jongens, hebben ze hier met stroom? Hier, nog een hotspot. Hier is het brand. Walter! Hij brandde hier al. Hier op de hoek nog, ook een hotspot. Bij de droogtoon. Walter! Ja, boven de stuur. Hè? Boven de goederen toe halen. Kom eruit voor 110. Ja, hou eens vast. Ja. Ja, 110. Geen bericht. Ton, ik ga stroom er nou opzetten. Ik hoor graag van jou of het lukt. Ja, dan hoor je het van mij. Tom, de aardlek klapt er gelijk uit, dus dat gaat niet lukken.
Probeer eerst eens wat groepen af te schakelen en kijk eens of je dan wel op kan schakelen, over. Alex, die klapt er al bij de eerste gelijk uit, maar ik doe mijn best. Hij brandt er niet. Hij brandt er niet. Helemaal mooi voor mij. Chris, voor jouw beeld. We hebben ook nog een wasmachine gevonden die in de brand stond, over. Wil het zonnetje opengebroken hebben? En is dat lampje die zet. Tom, ga jij al stroom? Een zonnepaneel dan toch? Ja. Ja, dat begint er weer. Ja. Goed. Ja. Tom, heb je al stroom? Herhaal bericht, Chris. Kom maar uit voor de 160, over. Heb jij dat zo door? Ik heb Ja, Tom, probeer het eens. Yes, kom eens uit voor 113, over. Voor jou, Bill. We hebben ook nog een wasmachine gevonden die in de brand stond, over. Wil het zonnetje opengebroken hebben? Yes, kom eens uit voor de 113, over. Ga je de rolluik omhoog, over? Nee, hè? Nee, negatief, Chris, negatief. Ja, als één groep erop zet, dan klapt alles er weer uit. Dus ik laat stroom eraf. Ja, dan gaat dat helaas niet lukken, Chris. Ja. Hier, aan de kant. Daar hangt de Ja, dat kant. is hartstikke even En daar, ja, alle drie. Ja. Alleen heen ik even over van de watertank naar de brandkraan. Ga even naar buiten voor de... Kanaal 2. Shit, ik ben naar kanaal 2, jongens. Hier, leg deze even neer. Hij is een stukje uitslaand geweest. Daar zo tussen zit hij. Ja. Het zijn die kasten van de zonnepanelen. Er zit gewoon energie van die soort meterkasten. Onvormers, zijn die zo groot? Ja. Knikheet. En er zit al een gat naar door het plafond. Zo waar. Stroom op, hè? Ja. Oogwerken mee omhoog. Beter spak aan de nou. Houd het oogwerken mee omhoog. En zij ook. Gaat er nog onder, hè? Ja, hij kruipt er onder, maar we zeiden al, het zijn die onvormers van de zonnepanelen. Jullie gaan weer naar boven toe. Ja. Ga even naar boven de zonnetje openbreken, toen het niet door is naar boven. Ja. Ik overleg met Pauke verder even hoe het gaat. Je hebt ook al mensen vanaf de andere kant van het bus? Ja, dat is EDV. Oké. Ja. Verso, wil je een nieuwe fles klaarleggen? Hij gaat aan deze kant. En links bovenin gloeit er nog een. Ja. Dan maar even iets met een gesproeide straal erop, Luc. Een gesproeide straal. Ja, doe maar in het was. Zo ja. En dan strooistraal erop. Dat zo. Ja, goed bezig, Luc. Zullen we even kijken of we die dan... We hebben hier nergens meer een opening, hè? We moeten de raam eruit tikken. Ja, Chris, ben jij het een idee om dat raam eruit te tikken, over? Botte, ja. Het raam eruit tikken. Hè? Zullen we dat raam eruit tikken? Ja, gewoon doen, gewoon doen.
Gewoon doen hoor. 111 hier, 110 over. Ja, als ik kom even naar boven, overleg met je, ga achter. Hey Chris, zullen wij die raam er even aan tikken? Dat we kijken of we hem omhoog kunnen doen? Wat zit hier zo dan? Nee. Hij zit hier omhoog. Komt uit, overheen. Ja, weet je, ze komen over, weet je, hij nooit mee die schade, het brandt hier toch niet meer. Hè? Wat heeft hier gebrand? Kun je dat zien? Ja, hier heeft hij gebrand, hier. Laat Chris even zien waar hij gebrand heeft. Kijk, hier. Hier heet de wasmachine en dingen voor de zonnepanelen. Oké. De omvormers. Hij is hier wel afstand mee. Wordt dat nog verzorgd? Ik wil echt open. Wij krijgen van hier de kap open. Ja. En als we even goed tussen kunnen kijken of die stoot is. Ja. Deze moet je ook losmaken. Ja, dat gaan we nu nog. Kijk, moet je zien jongens. Jongens, moet je zien hoe verrookt? Oh, hij is al los. Ja. Maar even hierboven kijken. Ja. Of je hier in deze hoek of een doorslag naar boven ziet en jij breekt hier even een stukje open. De Hooligan Tool staat hier in het hoekje. Oké. Ja, Chris. Chris. Ja? Nou, eens kijken, een heel klein zonnetje. Zit er een raampje in? Kun je dat zien? Er zit waarschijnlijk in een zak ervoor. Zit geen raam in? Zit geen raam in? Heel klein is het. Ja, maar er zit geen raam in. Dat denk ik niet. Oké. Ik deed eigenlijk heel lang van los voor hem, maar ik deed hem heel lang van los voor hem, maar Wacht even, ja. hè? Ik wacht even. Zijn ze van boven aan het blussen? Ja, gaan we nog even. Oké. Dan ga ik even beneden kijken, vragen waarom ze aan het blussen zijn, of dat hij echt erdoor komt. Hé, ja, ik hoor even van mij zo direct, ja? Ik ga even zo aanlucht wisselen, ja? Hij is niet alleen. Oh, ik ben niet de enige, denk ik. Ik overleg even. Ik overleg even met de overleg. Ik vind het maar afspraken maken als niet nodig is. Ja, dat is wel. Ga ik vast even een nieuwe fles halen, ja? Ja. Hij is wegloop. In die kamer zit een meterkast, daar zitten die omvormers. Daar heeft hij gebrand, is hij op het dak heen gebrand. Ik zie de jongens van Overwegen die zijn al aan het blussen, want ik zie water naar binnen komen. Ja. Dus ik weet niet of we een vuur zien. Ja. Of dat hij daar eruit is gekomen, weet jij dat? Nee, gaan we even checken. Gaan we even checken. Maar ik wil even naar de achterkant kijken, want het is een rolluik. En enigszins vind ik het eigenlijk zonde om die rolluik eruit te breken, want er heeft alleen maar rook hangen.
Ja, maar daar hangt nu alleen maar rood. Daar hangt alleen maar rood. Je kunt er goed kijken, je hebt goed Spanning van de groepenkast ook? Alles is er al. Ja. Gas is er ook af. De panelen hangen aan deze kant. De panelen, ja, dan wil ik aan de achterkant nog kijken. Er zitten zonnepanelen op, heeft de buurman gezet. Even kijken. Ik ga even naar de achterkant even kijken hoe of wat. En ik wil even weten waar de zonnepanelen liggen. Die liggen denk ik op dat schuine stukje. Ja, want die kant zie je een gat door het dak heen. Ja. Wij kijken vanuit binnen door het dak. Ja, maar dat ga ik even overleggen met... Er zit geen ding, hè, Luc? Er zit geen raampje, hè? Nee. Jeroen, wil jij de ventilator alvast opstellen bij de voordeur? Ja. Nog niet aanzetten? Ja. We hebben te maken met 20 centimeter isolatie. Die zit eronder. Oké, en kunnen we zien of die er echt doorheen is gebrand? Hij is dus door het dak heen gegaan bij de cv-ketel. Is dat ook de plek waar die omvormers Ja, daar zitten de omvormers op. Ja. Een heel klein hokje. Ja. En daar is hij door de kap heen gebrand. Ja. Maar ik kan niet zien hoe ver die is. Wat gaan we nou Uitbreken. dat gaan we eruit breken? Ja. Daar zijn ze mee bezig. En aan de andere kant halen ze de pannen eraf. Ja, en aan de achterkant, dat is dan een slaapkamer, daar hangt best wel wat warmte. Er is een ruit met een rolluik. Maar ik kan de groep wel aanzetten, dan krijg je niet met de klapperie uit. Dus als we de ventilator neer mogen zetten, gaan alle deuren boven dicht. Ja. Maar brand op, de ventilator neer mogen Ja, zetten. die wordt al opgesteld. Die wordt al opgesteld. Oh, Ja, super. Chris, Ja. Ik ben nou net in de woonkamer in de keuken. Ja. Het begint al te lekker, dus het water heb je al in de keuken liggen vanaf het zolder. komt ook al deze kant op. Ja. Hey jongens! Hey! Hey, Goeiedag! gaat ie goed? Ja, lekker, aan die kant? Ja, Oh, mooi. hij brandde hier. Ja, hier ook. Een ander vraagje. Kun jij regelen dat ze even met wat drinken deze kant op komen? Voor de jongens. Ja, voor Heb je niks meer? Helemaal niks. Nee. Gaan we de ventilator plaatsen niet? Ja. Beneden? De keuken drupt al. Als je dan graag arbeidshygiëne te plaatsen had, eveneens wat drinken. Raakt op, de beste heet. Misschien dat ze gewoon arbeidshygiëne over. Geen bericht. Wil je de ventilator aanzetten? Ja, ik ben boven. Even wachten. Hey, gaan we het water van overwerk eraf. Kijk maar. Gaan we het water van overwerk eraf. Denk je lekker. Kunnen jullie die ventilator aanzetten? Hoppakee, weg met de jongen. Hij kan je aan de hand. Zelfde Tom. Kijk eens. Zelf vermoed ik, hè? Als ik het zo bekijk. Ik denk dat het hier begonnen is. Ja. In de ketel. Ik denk dat het, ik weet niet of het omvormt. Er zat net een pijp op. Hè? Er zat net een pijp op. Volgens mij is dat een cv-ketel. Lijkt er wel op. En deze deur die zat dicht, denk ik? Ja. Oké. Ham! Ham! Han, staat de ventilator aan? Staat de ventilator aan? Hij mag aan. Ja. Hebben jullie hier een mooie? Ja. Ollie? Ja. Kom, ik ga wisselen. Ga ik mee gaan? Hoeveel heb je nog? 100. Blijf jij maar bij Ollie. Ja. Ja?
ga ik nu kijken. Oké. Buiten even overleg over. Ja, kom eraan. Even wat ik hoorde, en dan maar dat jullie even aanvullen. Ja. Hoogwerk heeft boven de pannen eraf gehaald. Ja. U heeft gezien dat het isolatie is van steenwol. Ja. Dat er een strook is die van boven naar beneden loopt. Een rechte strook, Ja. 20 centimeter. Ja. Boven het gat wat jij zag als vuurhaard. Ja. Die hebben ze helemaal nat gemaakt en uit. Oh. Walter, Hey, hi. voor jouw beeld, Ja. links van jou zit Peter op het dak. Super. Maar als ik tegen de kap aankijk, die is helemaal zwart gebladerd, er zit bovenin ook een gat. Mijn voorstel is dat hun staan erboven, hun hebben de pannen eraf. Dus even met een reprozaagje gewoon even die strook eruit zagen. Dan kunnen we ook goed in de isolatie kijken of die schoon is. Hoe komen die nu? Ja, Alles op controle? doen we wel weer. Ja? Ja, Net die? ja, ging ook wel. Wat een kleinigheidje? En als ik het zo bekijk, dan vermoed ik dat de cv-ketel gebrand heeft. Oké. Maar moet je zo meteen zelf maar kijken. Hoor. Dat... En welke pan? Is het helemaal tot boven dat die door is? Of wat, Tot het zoldertje. De laatste meter is een afgetimmerd zoldertje. Ja. En daarboven is het schoon. Dus alleen wat eronder zit, is dan zeggen boven het raamkozijn, Ja. daar is het schoon. En daaronder zo de punt naar beneden tot in de goot. Ja. Maar daar hebben hun al de pannen vanaf, dat heb ik gezien. Ja. En als ze die strook die zwart gebrand is, als ze die even gewoon wegzagen, kun je goed in de isolatie kijken, naar beneden en naar boven. Want het is een heel klein hokje en dus ook helemaal, alles wat er hangt is allemaal, is toch allemaal naar de kloten. Dus. Maar dan weet ik zeker dat hij uit is. Ga ik wel vragen. En boven denk jij dat die uit is? Ja, Ja. de jongens gaan dan nog even dat zoldertje op, maar dat ziet er allemaal schoon. En de installatie, de technische installatie van de zonnepanelen, dat zijn gewoon Dat zijn nog kabels die zwarte weg zijn. kabels zijn niet gesmolten. Ik heb gezegd dat ze er vanavond moeten blijven. Die zijn gesmolten of niet Ja, gesmolten? een stukje is gesmolten. Oké. Het is maar een heel klein hokje. Het is natuurlijk goed heet geweest. Arjan, is die hier ook nog heet of niet? Ja, het is het hokje precies hier zo achter, hè? Hij heeft goed gebrand, joh. Oh. Hij had wel uitslaan. Deuren dicht gezeten, want die hebben we zelf opengemaakt. Oké. En er staat een wasdroger, een wasmachine staat er. Ja, die zijn allemaal, die hebben allemaal gebrand. Ja. En je kunt zien waar de cv-ketel hangt. Die is gewoon helemaal. En beneden de ruimte? Ja, niks, maar het ga ik naar beneden toe. Die is gecheckt. Daar hangt natuurlijk wel rookschade heb je en waterschade. Ja, ja. Maar, Oké, dan gaan wij dus tot aan de bovenkant van het raam van het zoldertje. Ja. Halen wij hem even die schuine kap weghalen. even weg. En dan hebben hun de goed zicht op en dan hebben wij goed zicht. Ja. En dan loop je niks met de stroomkabels te kloten. Wat was er bij de buren iets met... Wij hebben nog niks gemeten. Ik ga nog even meten zo. Als kan alles niks goed meten, die bewoners kunnen die gewoon thuis slapen vannacht. Ja. Dan
Dat waren nog niet. Ah, hey, een wasmachine, een droger, de omvormers. Ze hebben hem mooi helemaal leeg. Oh, zij hebben al een hele strook eruit gezaagd? Ja. Oké, dat kon ik net niet zien. Maar misschien dat die plank er nog in zit. Ja, nou die moet even... Maar heeft dat zin dan, die plank weghalen? Ja, ik loop naar de boven, maar net zat die plank er nog helemaal in. Het plaatwerk. Ja, maar dat lijkt ook, maar hij brandt niet meer hier. Nee. Dus dan is even de vraag of we die platen wel uit moeten halen. Ja, maar van binnen is die natuurlijk helemaal naar boven doorgebrand. Ja. En om zeker te weten, en lullen ga ik over nu hier weer staan. Ja. Kijk, en die schade heb je toch al. Maar ik loop wel naar boven en heb ik wel even contact met ze. Dan kan ik de kop even uit het raam steken. Dat we zeker weten dat we doen, maar we moeten geen schade maken. Ja, nee, als die nodig is, doe ik het niet. Nee, want hij lijkt hier gewoon nog actie. Ja. Ook naar boven toe, niks te zien. Je zegt hier, de eerste 2 meter. Ja, en hier, voor jouw beeld hier aan de binnenkant links hangt die cv-ketel. Oh ja, dus zij hebben natuurlijk even zijn... Ja. Hij wil even kijken daarachter, de vloer. Er zit een gat naar de badkamer toe. Ja. Die isolatie in de badkamer die heeft ook gebrand. Die is helemaal zwart. Dus even kijken wat voor vloertje erin zit. Maar hoe zit het met schoon? Hoi, Hoi. Hoi. hier het dak, Chris, voor jouw beeld. Ja? Hebben we een meter die kant op, een meter die kant op. Helemaal schoon? Helemaal schoon. Hij is wel doorgebrand, hebben we afgeblust. Oké. Ja, hij is nog warm, maar dat hou je nog niet. Maar hij is helemaal schoon. Ja, de pannen zijn eraf, maar het is wel zwart hier. Ja. Kun je, Peter, dit gedeelte, Ja. kun je dat wegzagen? Want dat is van binnen heel aangebladerd. Als je dat met een hooligan weghaalt. Ja, dat... Hier zit een bolle tussen, maar niet. Kijk, Peter, Ja. ik ga niet met de zak naar de buiten. Ja, dus als we... Alleen dit stukje wegbreken. Ja, we kunnen misschien beter voor de soepelzaag pakken. Ja, als jullie die pakken. Wat zei je? Kut, portofoon. Als jullie die pakken, ik wil hem ook wel pakken, maar dan even recht naar boven doorzagen. Ja, dat kan, want anders heb je aan de binnenkant vast die balken. Ja. Kun je dat doen? Ja? Moet ik hem pakken of pakken jullie hem? Dan pak jij, want jij bent sneller dan Oké, wij. dan ga ik dat aan Wesley als een pombediende vragen. Holder. Wat? Ja? Is dat een houten wandje? Wat is dat? Dat is allemaal hout. Dat is waspoeier, denk ik. Ik weet niet wat voor troep het is. Wesley, probeer even die wasdroger, ik weet niet wat het is, wasdroger. Hier naartoe te trekken, ik wil even dat hoekje links hebben, want hij is hier beneden heeft hij ook... Er zit een pijp in de badkamer, is toch helemaal zwart gebrand. Hij heeft... ik zal het je even laten zien, dan snap je wat ik bedoel. Hier, kom maar. Daar zit die pijp. Peter gaat nou even, ik ga er een broederzaag in pakken. Peter zaagt er een stukje in die bak laten we. Dat is ook precies bij die afzuiging, hè? Ja, maar dus die maakt even een hoekje leeg, kan je goed zien dat hij daar... Mag ik even een flesje water pakken? Dat is wel leuk. Ja, ik zag zo bij de tankauto wat Dat water. kan, hè? Ja, ja. Hoe blijft er al? De depo, denk ik niet. Hè? De depo, Hij is warm. Oh, dat was het. Hoe het jullie lukt? Ik heb net een nieuwe. Oké. Ja, Even naar Wesley. hè? Even naar Wesley. Ja, Wesley maakt even dat hoekje leeg. En dan moet je even de retrozaagje even aan hem meegeven. Een flesje water? Ja, lekker. Ja, dat kan wel aangeboden. Retrozaag. Wil jij die even pakken? Ja. Niet meegeven. Ja, geef hem aan Peter de Vaal. Heeft heel veel en de wasdroger, de wasmachine hebben we daar gestaan. En natuurlijk voor de mechanische ventilatie die er aangesloten worden. De lummelen, laten we zeggen. Ik ben aan het lummelen. Ja, dus er kan eigenlijk niks gebeuren. Ja, nou, perfect. Gaan jullie weer? Jo, hè? Bedankt, hè? Kijk uit. Kom maar, ik kijk wel even. Kom. Jongens, even aan de kant. Ja, nu wel.
Zeg het maar. Is die auto? Denk het wel. Heb je dat hoekje leeg, Wesley? Naar boven. Ja, maar die hier de koos nou roeren, dus we gaan naar beneden wat drinken. Ja, dat is goed. Ja, dat is stik heet man. 111 niet 110. Ja, aan jouw kant hangen toch geen beneden? Nee. Nee, alleen deze kant hè. Ja, die gaan daar, ja, die zijn aangebracht. Maar dat kan zo waardje wel. Wat hij nog een ding van doen hoor. Petertje! En? Uit. Hij was lekker warm boven. Wij gingen naar boven werken hier. Ja? Toen kwam die buitenkant weer eruit vliegen. Ja. Je ziet, ja, hij was heel iets rook, maar ik denk dat dat meer van eerder is. Want verder lijkt het niet echt gebrand te hebben. Ja? Wel iets aanslag, maar het lijkt niet alsof hij een doorslag naar beneden hebt. Kijk, hier zit isolatie, Wesley, hè? Zie je dat? Ik wil dat even wegbreek. En dit houten schotje er ook even uithalen. Dit houten schotje ja. eruit. Gooi maar hier, want we hebben toch schade. Ja, voor de zekerheid eventjes Ja, ik hang... even aankoppelen. Ik hang ja. Dat heb ik net bij kijken ook gedaan hoor. Dan. Heel is goed. Dat, Ja, ga jij hier de glasrol even weghalen? Ja. Want ik vind hem hier nog... Hij blijft warm. ja, maar nee, doe ik. Oké, en het gaat er toch uit, Wesley? Ja, nee. Even een steekje. Ja, kun je even kijken of daar... Boven is hij nog aardig warm, hè? Ja, dan blijft het wel niet warm, hè? Anders moet Luc. Ja? Hij even hier naar boven gaan. Ja. En dan deze hoek. Even de rotsen wegtrekken. Zeg maar die kant op. En waar je hier bent aangekoppeld. Is goed. Oké. Hier hangt de zweeketen volgens mij. Ja. Ik vermoed dat hier begonnen is. Dat zei ik net ook al. Dat zijn de omvormers. En hij maakt nog even dat hoekje. Het schot gaat hij eruit halen, want dat is toch... En Luc die is hierboven, want dat is nog hartstikke heet. Had hij even daar in die hoek even de koffers weg. Zie. Wat krijg je net een mooi gat erin gemaakt? Ja, daar staat er niks meer aan de hand. Nee. En Wesley, even dat glaswol wat erboven zit in die rand wegtrekken. We kunnen er even achter kijken. Boven is niet meer goed warm hoor. Ja, maar Dat blijft nog wel restwarm te houden. blijft nog een uur ouder, denk ik. Dan hebben ze geluk dat deze deur dicht zat, hè? Want anders dan, had de hele bovenkant gebrand. Kun je er goed tussen kijken, Wesley? Hij staan warm. Oh ja, dat is alleen maar mooi. Dan gelijk, Oké. Ja, maar dan, kijk, je ziet hier schoon oud. Even hierboven dit hoekje even leeg halen, want daar zie je dat hij zwart gebrand is. Zie je dat? En gaswater lekker wel af is. Ja, zo heeft de buurman gelijk, dat is die binnenkwam. Die wand aan die kant van jou is die heet. Ja, gaan we zo kijken. Maar... Haal je dat eruit? Ja, anders dan breekt dit hoekje er ook nog maar uit, hoor. Want je schade heb je toch. Even deze platen weghalen. gaat er helemaal uit. Oh, Peter, deze platen kijk je even buitenaf tegenaan, hè? Maar dat maken wij niet of die van binnen of van buiten pakt. Nee, breek het maar gewoon los. Hier even de isolatie weghalen, dat is ook glaswol. Ook eruit trekken.
Dat is mooi schoon. Daar is die gebleven, daar is die gebleven. Ja, ja, maar dat weet ik zeker. En misschien alleen even achter die wand van die ketel hebt. Laten we misschien hier even gaan, of zo ergens maken. Ja, maar dat moet ik nog even met die hooligan doen. En hè? Daar zit het schoon eruit, hè? Kijk, en hier aan de achterkant. Wat zit hier van wandje? Dat is wel mooi hoor, je kon nou goed zien hoe dat hydraulisch ventileren. Dat is mooi, hè? Dat gingen we hier doen. Ja. Ik zag hem wel zo wegtrekken. Ja. Maar Mosselkroot, je zag echt niks. Ja. Weet je, nu gaan we met z'n Nee, hij, gewoon dat hoekje waar de cv-ketel hangt, hij dat weg. Het is allemaal schoon, denk ik, of niet? Ja, alleen water eraf. Water eraf? Ja, alleen water eraf. Bij jou eraf? Ontluchting. Ja, alleen de kraan dicht. Wat een schade eigenlijk, hè? Ja, denk erop. Mooi inzetje. Ja. Maar mooi, want we zaten hier, toen zaten we hier zo al gauw wel met z'n vieren. En toen zat hij daarachter. En in één keer zag je, die hotspot zag je wel steeds, hè? En zag je hem hier om de hoek achter de deur zitten? Ja. Daarom ging ik hier even terug. Ja. Ik denk, En ging ik op zoek naar een raam, ik denk hier als het dakraam is, zit nou al die open. nou, Maar ik zat er niet. alles maar voor de warmte. Ja. Dat raam scheelde veel, joh. Ja. Dat zag je me ineens. Ja. Mooi, hè? Ik denk, dat gaan we doen. Luc blijft bij je. Ja. Luc is bij je. Nu bij me. Ja? Voor jouw beeld, de omvormers zitten daar in die hoek. Van de twee kabels. Ja. Geen nieuwe vestiging. Maar jullie hebben een apart pangetje. Ik zou nog geen nieuwe vestiging. Ja, man. Ja. Ik ook niet denk. Die is aan het meten nog. Ja, je weet net wel veel tonen nog. Ja, boven. Luc, wat meet je hier nou? Hier 6, 7. 6,7? Nee, 6 A7. Ja, dat is bijna niks. Bovenop zolder 446 maximaal. Oké, dus als je boven komt, we gaan nou naar beneden. Hier mag je niet meer in komen. Ja? Maar de slangen naar beneden? Ja, maar één straal mag je opruimen. Ja, oké. En laat je één hoge drukstraal aan deze kant van de auto even buiten liggen. Maar de rest mag allemaal opgeruimd worden. Je hebt de tank vol, hè? Ja. Laat de lage druk mag opgeruimd worden. Laten we één straaltje hoge druk liggen. Ja? Ja. Schade. Ik ben er niet gelukkig ben, hoor. Sauvage die lost dat wel allemaal netjes op. Maar Ja, los het op. nee, maar ik bedoel, Dat het water door je plafond heen komt. Hoe los je dat op? dat gaat zo'n Sauvage gaat dat wel in werking zetten. Maar voorlopig ga je, het is volgende week niet klaar, dat weet ik wel. Is je nou warm, Luc? Nee, hij is flink afgekoeld. Oh ja. Hij was 120 en hij is nu nog 40. Oké, dus het scheelt wel. Zeker. En waar is die begonnen, Luc? Zeg jij het eens. Er stond een noordpijpje op door het dak heen. Ja. Ja, je mag aannemen dat de wasmachine niet aan heeft gestaan. Want hier stond er ook nog eentje, toch? Nee, er ook toch? Is dat hier? Hoe ziet die eruit? Daar zou het ook niet begonnen zijn, normaal. Nee, dat was het vast.
Tja. Ga jij nog die meter hierop? Meet hij nog iets? Alleen boven op zolder. Ja? Dat was eerst 443, nu is het nog maar iets rond 20. Oh, oké, dus dat zakt heel uit. Ja, zeker. Nou, beter. Ga je dan gaan? Ja. Ben jij boven, Luc? Dankjewel, hé. Wat meet je nou? 20. Hè? 20. Oh, oké, dus dan zakt hij wel. Ja. En straks meet hij 40, zoveel, hè? Ja, Dus 20, dus dat ja. 20 zakken. Ja, en hier beneden? Nee. Helemaal niks. Dan heeft hij gewoon op 0. Oh, mooi. Kom maar naar beneden, maar je afhangen. Ja. Ja, mooi man. Gooi hem nou maar in. Schuifjes dicht. Klik, klak, klaar. Dekseltje erop. Luikje dicht. Hey, bedankt hè. Lekker man. Ja, moet ze eruit houden. Nog Maar moet ze uit de auto blijven. oh ja, moet iets uit de auto. Nee, moet er wel letterlijk uit. Erik. Je mag helemaal inpakken, alleen de ventilator even laten staan. Moet je nog even meten, niet?
Ja, maar ik heb net gemeten, was hij op zoldertje nummer 20. Dus die zakt mooi. Hij was 46. Oh. En een kwartier later was hij 20, dus daar geloof ik wel in. Luc, hoe is het gegaan? Dat was je eerste brand, denk ik, hè? Wat vond je er zelf van? Nou, ik vond dat het heel lekker ging, Luc. Wil het kerk ook? Jazeker. Kijk. Mandje netjes gelost. Super. We have found our way. It's a brand new day. We'll be making history. Are you with me? Won't you stay? We have come so far. This is who we are. And like the rising sun, we have just begun to play our part. This is the time we fall. Ja, maar dit is Lift your voice for those before us. We can rely on one another. Feel the pride, let's show our colors. Heroes and dreamers we are. Restless believers, stronger than ever. Never say never. Don't look back now. Don't look back now. Rise up, stand with each other. Hey, bedankt hè. We control our fate. Destiny awaits. We are all the actors in the stories we create. Hope will be our guide. We'll no longer hide. When we roll like thunder, feel the wonder from inside. This is the time we form the chorus. Lift your voice for those before us. We can rely on one another. Feel the pride, let's show our colors. We are heroes and dreamers. We are restless believers, stronger than ever. Never say never. Don't look back now. Don't look back now. Rise up, stand with each other. We are sisters and brothers, finding our place and running the race. We'll take our chance and seize the moment. Hold on tight and don't let go of all your hopes and dreams that light the way. A2441 is terug op de post en uitdruk verleed over. Watch me now, I feel the spotlight shining down. Everything's alright, standing proud. We'll make the walls come down. You will know that we can make our lives bigger and brighter. Realize we can be fighters. You will see what we Was er een, Tom? want to be. We are heroes and dreamers. We are restless believers, stronger than ever. Never say never. Don't look back now. Don't look back now. Rise
die dingen die er staan. Zijn die voor jou? Hallo? Luc was met een workout bezig, hè? Hij was aan het sporten. Heeft hij zijn Apple Watch aan laten staan. Nu heeft hij toch, omdat hij 1 keer bij de brandweer in de avond had staan, heeft hij zijn jarenkool verkocht.